Spidey? Spidey. Hey, Vinci. Oh. Voorzichtig. Hey. Oh, voorzichtig. Nee. Hey. Oh. Hey. Hey, Glendy. Hey, net in mijn telefoon bieden. Nee. Hey. Dat is Daisy en Glendy. Hey. Blij dat ik weer thuis ben. Nou, dit is alles ongeveer wat ik ken. Dus ik hoop dat ik snel meer ken. En dat ik video's kan plaatsen. En delen met hem. Ponies? Ja. Nou, Spidey is in ieder geval heel grappig. Ik ga eerst weer lezen. Dat is ongeveer alles wat ik doe op een dag. Ten net doos. Bye. Hey, Juke. Daisy en Spidey. En dat is say hi. Hi, Walter. Hey jongens. Meisjes. Kiki. Hey Glendy, Spidey en Daisy. Hier is er lekker wat heen van mij krijgen. En daar is een gas. Joeke. Vriend. Ja. Ik zie hoe braaf dat hij is. Ja. Is hij lekker buiten? Hopen dat het zo blijft. Ja? Het zijn mannetjes, hè? Denk er even om. Ja. Ja, we zijn nog heel voorzichtig met die, hè? Dat snap je wel. Ja, ik ben niet heel voorzichtig, hè. Ik zeg
Nou, dat is Pieter. Pieter, dus de schieter. Helemaal dan, hè? Voor is eigenlijk hier weer voor het eerst, hè, op dit stukje loon. Ja. Vorige week, wanneer weer het, hij is hier binnengebracht. Ja. Dus 2,5 weken. Ja. Ja, hè? Oh, knuffie, knuf. Hey, Wijzing. Denk om mij. Oh, is dat lekker? Vrachtauto. Jij is dat? Ja, het doet nog volle meer. Ze krijgt woord net naar de hekken en nou wil die mooi. Hey. Geen weg. Ja. Nou, Sjoerd. Doeg! Doei. We brengen Yvonne thuis, want ze moet weer in de rust. Ja. Het speelkwartier is voorbij. Ja. Volgende Vitamine paard. vitaminepaard. Bye bye. Zou ik eerst net naar de hekken willen komen en dan moet ze weer mooi. Ja.